In deze video laat ik je zien hoe jij kunt monitoren wie en wie nog geen gebruik maakt van twee-staps verificatie binnen Google Workspace. Door naar admin.google.com te gaan, op Directory te klikken en dan op Gebruikers, kun je hier door op het tandwieltje te klikken een extra kolom toevoegen met de naam aanmelden voor verificatie in twee stappen. Zodra je op opslaan klikt, zie je hier dat deze twee gebruikers zijn ingeschreven en dus gebruik maken van twee-factor authenticatie. Maar dat Calvin, de eerste, dat nog niet heeft. Wat je alternatiefgewijs kunt doen, is ook een lijst downloaden met alle beschikbare kolommen in Google Spreadsheet. Vervolgens, zodra dat gedownload is, de lijst openen. En daarna bekijken per gebruiker wat nou de status is van zijn twee-factor authenticatie. En of die dat nou heeft ingeschakeld of niet. Want zoals je hier ziet, helemaal rechts, zie je dat twee-factor niet ingeschakeld is. En rolt is ingeschakeld. Ja, dat is voor de eerste twee waar. Dat zagen we hier ook. Hè? Die eerste twee staat ingeschreven. Maar voor die eerste gebruiker, dat zien we hier ook, daar staat niet ingeschreven, geldt dat niet. Die maakt dus geen gebruik van twee-stapsverificatie. Nou, en dat is echt iets een dingetje voor jullie om beleid op te voeren, naar mijn inziens. Want zonder twee-stapsverificatie ben je een stuk minder weerbaar tegen hackers. Nou, ik hoop dat deze video je een beetje een eye-opener geeft. Nou, hoe kan ik dat dan monitoren? Je kunt het zelfs afdwingen via beveiliging en dan verificatie. Verificatie in twee stappen. Door hier dit gewoon in te schakelen. Of desnoods een datum te selecteren. Wat echt nog 10 jaar in de toekomst ligt. 1 november 2035. Dan worden ze wel telkens herinnerd dat ze dit moeten instellen. Ik bedoel, je kunt nog steeds altijd zeggen van nee, ik wil niet. Nee, ik wil niet. Maar door bijvoorbeeld deze instelling zo in te stellen, via beveiliging, verificatie, verificatie, twee stappen, dan krijg je in ieder geval die herinnering telkens, dat je dat moet inschakelen. Nou, dat zal je organisatie in ieder geval helpen om twee-factor authenticatie af te dwingen. Zeg niet te verplichten, dat is ook een optie. Dat leidt weer tot andere obstakels, merk ik in de praktijk. Maar in ieder geval door te herinneren, kom je aan een heel eind. Vond je deze video nou nuttig? Laat het me weten door een duimpje omhoog te geven. Heb je opmerkingen of tips? Laat het weten in de reacties. En wat twee-factor authenticatie betreft, wens succes met het implementeren ervan. En het afdwingen bij je gebruikers. Want nogmaals, het is een dingetje dat vaak vergeten wordt, maar erg belangrijk is. Kortom, succes.